Ai stranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. We timmeren aan de weg, lieve mensen, en u merkt dus dat we af willen van het verleden om zo te kunnen gaan naar een beter heden. En hoe doe je dat? Dat doe je door hard te werken, je verstand te gebruiken en leuke dingen te doen die de samenleving toch wel een beetje vrijheid geven, dat ze zich vrijelijk kunnen bewegen in onze samenleving. Op dit moment is het heel erg moeilijk. Het is een harde dobber, een harde noot die ze moeten kraken, maar het zal wel moeten. We hebben nog even tijd om door te gaan tot 25 mei 2020. U weet inmiddels al dus dat de nieuwe leeuw uit is gegaan met een nieuwe plan van aanpak, welke voor moet stellen dat Suriname er beter van moet gaan worden na de komende verkiezingen. Want wat het nu is niet om erover naar huis te schrijven. De auteur daarvan is ingenieur Haramugra. We hebben hem te gast en ik ga u zeggen, we gaan verschillende programma's wijden aan dit plan, zodat u zich een beeld kunt vormen van alles wat in dat plan staat geschreven. Zodat wanneer u daar in de stembus bent, dat u weet waarvoor u gaat. Laten we hem welkom heten. Goedenavond. Ja, goedenavond luisteraars en Joyce ook. Hoe gaat het met jouw plan? Want we hebben al een programma gewijd hieraan. Hoe is de respons tot nu toe? Joyce, laat me er eerst dit van zeggen. Je zei auteur ben ik. Natuurlijk heb ik een heel grote bijdrage geleverd. Maar het is een verkiezingsprogramma en een ontwikkelingsplan voor herstel en ontwikkeling van ons land. Ja. Waaraan meerdere mensen, deskundigen, aan hebben gewerkt. Nadat we het hebben gemaakt en tot stand gebracht, hebben we ook nog aan externe deskundigen voorgelegd die hun waardevolle reacties erop hebben gegeven. En vandaar, we hebben gezegd, kijk, we hebben het gemaakt en we gooien het in de samenleving. Het is tenminste een plan. Het probleem tot nu toe, als je mij vraagt, en je vraagt naar een plan, en is er een plan? Er is geen plan. Er is jarenlang geen plan voor ontwikkeling gepresenteerd aan het volk. Wat we hebben gehad alle jaren waren meer verkiezingsprogramma's met een heleboel wensen en een aantal leuke dingen en goede dingen die moeten worden gedaan. Maar onder een plan versta je een samenhangende stelsel van maatregelen en van zaken die moeten gebeuren. Ja, om eigenlijk een bepaald doel te bereiken. En het gaat erom, wat is dat doel? Natuurlijk in 2 woorden gezegd is het doel is om Suriname beter te maken, leefbaarder te maken en onze economie sterker te maken. Dat is het. En ik mag weten, dus we hebben vrij van alle kanten hebben we die aanvullingen en die laten we zeggen, die adviezen ook. En we zeggen, een plan mag nooit statisch zijn. Als het geschreven is en het is een wet van media en persen. Wij gaan gaandeweg nemen al die dingen zo mee. We hebben het gezet naar de samenleving toe. En naarmate de samenleving nog andere dingen aangeeft die nog belangrijker zijn, zullen we dat steeds nemen. Dat plan moet doorgaan. Hij moet meegaan, hij moet beter gaan worden. En vandaar we iedereen uitnodigen om uw commentaar gewoon te leveren op het plan. Als u zegt, bepaalde zaken zijn volgens u niet juist of kunnen beter, hebt u alle recht en we zijn juist blij. We verwachten en we hopen dat u uw mening geeft. Laten we dit ding maken. En vandaar hebben we gezegd, omdat we merken dat blijkbaar geen enkele partij een plan heeft, zeggen we, weet je wat, laat het wil niet uit u gaan uitvinden. Wij hebben veel werk gezet, ze werk van een aantal jaren. Laat het zetten en laat iedereen zijn bijdrage leveren tot een heel goed ding die door iedereen wordt gedragen. En dan maakt het niet uit welke partij dat mensen beter kan inspireren om dat te gaan doen. En ze kunnen aangeven waarom ze het beter doen. Zal het volk zeker ze kiezen om te doen, wie dat whoever. En dan
gaan we dat plan uitvoeren, maar dan is er een keertje een daadwerkelijk plan. En dat is onze bedoeling dat we dit model hebben gekozen voor ons verkiezingsprogramma. Dus niet alleen een programma op basis met een aantal wenselijkheden, maar met name gewoon een plan voor herstel en voor ontwikkeling. Dat hebben we dus daar gegeven. Hebben alle politieke partijen al zo'n plan van u mogen ontvangen? We zijn bezig. Er zijn zeker 3 partijen die we al hebben gegeven, hebben verstrekt. En we zullen ook alle andere partijen we zullen ook andere partijen en ook instituties binnen in de loop van de komende weken zullen we het aanbieden. Dat we dat even hadden aangehouden is omdat we nu al een aantal nuttige aanvullingen hebben gekregen die we even er willen bijstellen, zodat we een nog vollediger stuk kunnen geven aan de mensen. Ja, dus dat is toch wel mooi om te vernemen dat er mensen komen met aanvullingen en goede zaken die de samenleving toch wel betrekken hierbij. Natuurlijk, ik bedoel, velen weten beter dan één eigenlijk. Ja, Alle, dus, en wij zijn niet arrogant om te denken, wij hebben alle wijsheid in pacht. Maar we hebben zelf dus veel nagedacht en dingen gedaan. En het is ons ding, het moet een ding van Suriname zijn, van de samenleving. En laten we dus een keertje naar een gerichte plan toewerken. Op dit moment, Herm, is het zo dus dat Suriname verder dan af is geraakt op dit moment. Soms zie je door het bos de bomen niet meer staan. Maar dit verkiezingsprogramma bestrijdt een samenhangend geheel van maatregelen en activiteiten die de partij willen realiseren in de komende regeerperiode. Hoe denkt u dat te doen? Is het een haalbare zaak, nog zo een jaar voor de verkiezingen? Kijk, voor de verkiezingen kan ik niks doen, omdat er zitten andere mensen in het zadel. Tenzij ze natuurlijk nu al een paar dingen willen gaan doen. Ik zou dat zelf blij zijn. Hoe eerder en hoe beter we meer dingen we doen, toch op weg naar beterschap, hoe geweldiger voor Suriname. Maar dit is een plan. Het is een plan waarbij een aantal zaken op korte termijn, een aantal op middellange termijn en lange termijn zullen moeten worden gedaan. Omdat er zijn een aantal gigantisch grote vraagstukken die gewoon een meerjarenplan, soms een plan van tientallen jaren vergen, toch, om te gaan uitvoeren. Dus het zal niet binnen 1 dag, zij het niet kunnen. Wanneer iemand u dat komt zeggen, dan kan dat alleen als hij een toverstok heeft, begrijp je? Maar in ieder geval, of wij het gaan uitvoeren, dat zal afhangen wat het electoraat zegt. Als het electoraat zegt van de maken een plan, ze zijn eens, ze zijn blij en ze vinden het ook een goed plan. En u geeft ons dat mandaat om dat plan uit te gaan voeren, zullen wat wij betreft, wij zullen alles inzetten om dat plan te gaan uitvoeren precies zoals hij daar ligt. Begrijp je? En het zijn op een aantal fronten, zijn een aantal dingen die misschien bepaalde mensen zeggen, maar ja, maar als aan dat verre gaan, of je moest bij takken, of je tegen een manu, dat kan er de manu stemt op je. Ik zeg, dan stemmen ze niet op mij. Wanneer het gaat om een zieke patiënt beter te maken. En ik vertel hem dat ik soms in plaats van een kalpol een injectie moet geven, toch? Maar dat hij daarna nog gezonder gaat worden. Dan denk ik dus dat ze dat toch wel zouden moeten accepteren en niet kiezen voor die kalpol die in feite misschien het symptoom even bestrijdt, maar niet de oorzaak. Begrijp je? En we moeten de oorzaken gaan tegengaan, Joyce. Een van de zaken die ook is aangegeven is een snelle aanpak voor een constitutioneel hof te doen installeren. Dat staat ook in uw plan van aanpak. Waarom hebt u dat zo expliciet gezegd? Joyce, als je kijkt door de jaren heen, de laatste jaren, dan ziet u dat er steeds weer vraagstukken aan de orde, belangrijke staatkundige vraagstukken aan de orde, waarbij op een gegeven moment de grondwet daar een antwoord op moet geven. Ja? En dan blijkt dus dat die grondwet nou soms op vele punten multi-interpretabel zijn. Dat wil zeggen, op meerdere wijzen kan worden geïnterpreteerd of onduidelijk is. En in die gevallen heeft de grondwet wel gezegd van ja, er is een instantie die moet komen, het constitutioneel hof, dat wanneer het gaat om
zaken die misschien wat onduidelijker zijn en waar op basis daarvan een interpretatie moet komen, dan is dat de constitutioneel hof. En we merken het op regelmatige tijdstippen hebben we dat probleem gehad. En het is goed om wanneer je land moet besturen en het is niet duidelijk wat jouw grondwet bedoelt op een heleboel zaken. En dan is het natuurlijk zaak om zo spoedig mogelijk dat te gaan doen. Vandaar die grote prioriteit die in dit verkiezingsprogramma wordt gegeven aan de instelling van het constitutioneel hof. Etniciteit speelt een grote rol nu in de samenleving. We zien dat alle partijen bijna grijpen naar etniciteit. Is dat goed voor de economie? Het is nog voor de economie goed en nog minder voor Suriname. Waarom doet men dat, Joyce? Je zou je vragen, waarom doet men dat? Waarom grijpt men steeds weer naar dat etnische en die etnische spook die men weer uit dat doosje haalt? Het komt wanneer je niks te bieden hebt aan de samenleving. Begrijp je? Dan heb je dus dat veel partijen moeten het hebben van me verzekeren achterban. Of de man deers mee, dan is dat die me vinden eerder. Ik hoef ze alleen maar op te hitsen van look out aan de man dat en look out op de man dat ze nog deers zo. En de man dat ook toen nog deers zo, dus je moest look out ook aan niet. Maar daar komt er niks vooruit. Ik denk dat Suriname bij de bevolking zit dit namelijk niet ingeprent in hun denken, maar het is eigenlijk in de loop der jaren hebben we gezien dat het is de politiek die steeds gebruik heeft gemaakt van dat etnisch instrument en eigenlijk een soort verdelen heerst om op basis daarvan achterban te werken. Maar daarom zeggen we, wanneer we zeggen we gaan nu en we moeten mensen kiezen op basis van een plan, dan gaat etniciteit op de achtergrond. Het wordt niet meer belangrijk. Mensen moeten gaan kiezen op degene die een plan heeft om jou en mijn kinderen een betere toekomst te gaan bieden. En dan ga je zien dat het etnische gedoe steeds meer naar de achtergrond wordt gedrukt. Leiders die zich presenteren, zullen zich moeten presenteren op basis van hun visie. Wat voor visie hebben ze? Wat voor plan hebben ze? En zijn ze in staat het volk te imponeren en zo ver te krijgen en warm te maken, dat ze zich gaan stellen achter dat doel. Wij allemaal zullen moeten werken aan dat doel. En je bent in staat die volk daartoe te motiveren. Dan ben je een groot leider. Dat is de nieuwe en de moderne vorm van leiderschap. En niet leider die komt en je gaat beginnen te waarschuwen voor die ene bevolkingsgroep en voor die andere bevolkingsgroep. Look out, die mag overheersen en die gaat overheersen of zo. Dat is niet goed. Laten we gaan werken aan Suriname. En laat dat overheersen in plaats van allerlei andere zaken die we heus niet moeten hebben in deze samenleving. We zien ook verder dus dat men bewust daarvoor kiest. U hebt een heel mooi woord gebruikt daarnet. Het inburgeren van die etniciteit. Wat heeft men daaraan? Nou, wat ik zeg, het is een manier om zieltjes te winnen, om mensen achter je te krijgen. Omdat je geen andere mogelijkheden hebt. Waarschijnlijk hebben ze niks anders te bieden. Ze hebben geen plan te bieden. Toch? Wanneer ik zeg van je moet achter me stemmen. Maar ik kan je niet vertellen wat ik ga doen voor je en wat ik kan doen om Suriname, om het land vooruit te brengen. Dan ga ik je beginnen te vertellen, je moet stemmen op niet, want je weet toch, die mannen daar, die mannen zijn moeilijk en ze lusten ons niet. Dat is verdelen van mensen. En op die manier proberen achterban te kweken. Dat is absoluut, daar moeten we in Suriname finaal en grondig mee met wortel en tak uit gaan roeien. Dus er mag geen etnische verschillen bestaan. We moeten als volk als één denken. We zijn Surinamers, we hebben allemaal dezelfde problemen. Van kinderen die van de schoolbanken komen, die geen werk kunnen vinden. Van elke dag goed en gezond eten op tafel te hebben, van een werk kunnen hebben en een dak boven je hoofd. Het geldt voor elke Surinamer. Het is, al die problemen gelden voor ons allemaal. Wie u ook bent, bent u Hindustan, bent u Creool, bent u Javaan, bent u Chinees, bent u Indiaan of wat dan ook. We hebben hetzelfde. Laat die mensen die bij u komen jou gaan vertellen wat ze gaan doen voor ons allen, voor Suriname. En niet komen om ons te vertellen dat je gaat dat niet krijgen omdat je niet lijkt op die en op dat. Daar komen we niet ver mee. Ja, dus er is werk aan de winkel, want uw plan heeft een heel mooi stuk daarover. Dus dat waardeprincipes
zoals eerlijkheid, respect en vriendelijkheid, hoog in het vaandel gedragen dienen te worden. Ja, moraal en ethiek. Ja, maar dat missen we in de politiek. En daarom is het goed dat dit stuk daarover schrijft. Ja, eigenlijk, we beginnen ermee. Als u ziet op de titel, als schrijft hij, zonder moreel, ethisch, deskundige en inspirerend leiderschap geen ontwikkelingsbasis. Dus moraal en ethiek, dat is het hoogste en het belangrijkste. Dan pas kunnen we gaan werken aan de ontwikkeling van het land. Begrijpen, maar wanneer mensen, leiders blijven stelen en op allerlei wijze zich misdragen en zaken misbruiken, dan gaat dat nooit komen. Dus die moraal en die ethiek is het allerbelangrijkste, Joyce. Op dit moment bedank ik u. We komen weer bij u, dus houdt u zich gereed. Zeker. Dus dat ik weer bij u kom. Ja, want dit moet helemaal tot de bottom aan de samenleving worden gepresenteerd. Zeker. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn. Leiderschap heb je niet, krijg je niet, je moet het in je hebben. En wanneer we praten over leiderschap, dan is het geen leiderschap met lange E, maar leiderschap met EI. Dankjewel lieve mensen voor het willen kijken en luisteren naar dit programma. We horen en zien elkaar weer de volgende keer. Dag! Hai strana